Intro, het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Ja, we zijn er weer met een nieuwe vlog van Recht West Vlaming, gasten. Laten we eens zien, ik moet de laatste neer doen, want anders is dat hier veel te warm en ik zonder te boven mogen van dit. De zon zit hier te binnen te ketten, ja, dat is zo niet. Hè. Ik zeg patat, dat is zo neer. Ik ga nu eerst mijn planken weer repareren voor te gaan snowboarden. Want ja, in mijn vorige filmpje heb je het wel gezien, ik heb er allemaal wax hebben gesmolten en nu moet ik gaan afkleden. En toen kan ik weer gaan snowboarden, want s'avonds mag ik gaan snowboarden. Ja, als we zien nu ook aan de Ice Mountain, ik zeg, ik ga nu met een bazaar aan doen. Nee, om mijn kleren, dat. Het is al fris hier, dan kan ik niet meer in de shorts staan. We zitten weer in de frigo. Ik zie hier vandaag met de maat, met Brent. En kijk, hij is vandaag in een helm overheen en hij is naast Koen ook niet mee. Man, dat vergeet wel alles in die man. De snowboard is in beslag gepakt. Kijk, we zijn er eigenlijk heel verdrietig, hè Brentje? Ja, sowieso man. Ja, ziet, heel verdrietig. En kijk hier, we gaan weer de piste verbouwen met de werkkabinet. Hopla. Zit hier van boven net een auto, hè. Heb ze een witte kabinet, ik weet niet van wie dat die auto eigenlijk is. Maar ja, zoals er wel niet erg vindt eerst, moet hier toch een euro... Ik heb van mijn auto gaan. Oh, verdamme. Oh, dan gaan we een boze eigenaar. Oh, van mijn auto, kom. Maar ik wil hier niet weten, zeg. Ik heb juist moeten lopen voor mijn leven. Je zat net hier met een naam erachter. Ik vind eigenlijk niet dat dat mijn stand dat ik heb zijn kabinet uit. Ik zou het precies wat maar gewoon op zijn dak. Allee, ja, ik zou dat nu werken zijn. Je kwam naar me zo delen, ik zei, hallo, ik krijg hier nu, kijk, ben gaan lopen. Met een naam is dat die achter. We zitten hier in het Ice Mountain Avonturenpark. En kijk wat ik hier ga doen, zeg. Een hoogteparcours van een halve meter hoog. Hè. Mag ik eraan beginnen? Nee. Hola. Hopla. We moeten eens een beetje vast doen aan de koeren, hè, gasten. En hopla, we zijn er geraf. Kijk, het volgende obstakel. 2 koeren boven elkaar. Maar dat hier ook even proberen. Nee. Hola, oh. Qua verre doe het. Non jari. Oh. Chance dat ik er een beetje kan tegen leunen. Oh. Ik weet dat niet zo stabiel gaan filmen. Oh. Ik zei, ik ga er een keer op fixen, dat zal wel niet te moeilijk zijn. Mijn ogen zijn raar. Hopla. Zeker de vullen, over minuten heb ik dat voor moeten doen. Hè. Nu het volgende, kijk hier. Zeg. Trappeltjes met een koerde. Ik weet niet of dat moeilijk was of niet. Hola. Amai, ik was verre dood, die gasten. Met een mens. Kijk. Ik zou dat even volgen. Ja, het is nu om zeep, hè. Ik kan met de snowboardbotten. Wat is de Anno, hè. Kijk hier, vent. Kijk. Amai. Ik word het toch veel beter, hè, gasten. Heb ik dat jaren gedaan? Kijk hierover. Was ik dus zo vol mee, gasten. Hoe kan ik die touw niet nodig, hè? Kijk naar Deen hier. Kijk naar Deen met een Johnny. Ja, gasten, dat is niet eerlijk, hè. En met snowboardbotten en net niet. Dat had aan mijn bot, hè. Oh, pijn, ik heb in mijn broek. Kijk hem gaan, jongen. Hola. Hij nog meer gelopen. Hopla. Ja? Dat is de bedoeling dat het tussenop pezen komt. Aha, wacht even. Nee. En deze steekt in de spanband. Oh. Je mikker verder te me Mijn leiden. bot ging rapper aan dan ik. Oh. Kijk. Wat zat er een nagel los? Wacht even. Oh. Ja, gasten, ik doe dat met mijn ogen toe, hè. We zitten hier echt met een serieus probleem. Hé, Brent. Niet normaal. We zijn hier gewoon besloten in Ice Mountain. Al die lichten zien eruit, check man. Opeens, al die lichten gaan eruit, de lift valt stil, alles. Hè. Ik ga hier een keer een stukje snowboarden gehad. Oh! Hé maat, dat is echt levensgevaarlijk. Je ziet echt niks. Lekker. Oh, het is hier een zon! Oh! Echt daar zien, gasten. Dat zijn er gewoon een fucking geschäfte snowboarder. Hey, het is hier echt creepy man, check. Daar liggen er eigenlijk ook 2 rails. Ik weet niet of je het kan zien, maar het is echt gevaarlijk man. Opeens die lichten gaan eruit en ik pijn dat we echt uitgesloten zijn. Staat de play? Matje staat de play. Dat een play, matje. Ja gasten, we gaan hier een keer door te snowboarden in de pet donker, nee. Hopla. Maar dat nog niet voor dit kanaal. Ja gasten,
keer trucjes met, nee? Hallo, wat er bij, nee? Hopla! Dan sta je nu van boven op de glijbaan. Kijk, ik weet niet of je dat eigenlijk goed kunt zien. Vrees niet, want door mijn naast me is dat hier eigenlijk alleen maar rook. Ik ga een beetje proberen in te doen, maar ja, dat is ook moeilijk. Kijk, ik sta hier nu en we gaan de dit erop doen met mijn maat. Hallo, we moeten de maat nou weer niet op die bus arriveren. 1, 2, 3. Ah! Wow! Zieke glijbaan. We gaan verder doen. En nu in mijn hand is goed. Bro. We zijn hier gewoon de Ice Mountain aan het beklimmen. Moet ik kijken, maar we moeten er nog heel naar boven. En lastig dat is. Ik krijg er heel warm van, hè, gasten. Man. Wow! We zijn eindelijk uit de frio geraakt. Maar we nu nog zeer en toe kopen voor het ding. Oh, gasten, ik kan hier het wat chics zien. Ik zie hier een speelgoed. Oh, en hier. Ja, Bij een mobiel super 2000 olie voor te drinken, hè, gasten. Kijk, waar we de... Oh, we kunnen hier nou bij het dom doen, hè, gasten. Kijk hier, dat is een chocoladereepje. Of een boekje met een crème. Ja, ik kan ook crème genoeg zien van Crème, dan. hè? Nee, moet je een crème in. Amai, zeg. Ja, ik heb speelgoed voor gasten. Ik ga hier een Formule 1 auto kopen. Ja, maar hier kan ik even wat te drinken, hè, maatjes doen. En dan met de maat brandt. Godverdamme, ik breed hier al af. Kijk de keer hier gasten. En pijn dat ik hem moet afleggen, want die madame kijkt hier massa's vis naar ik. Oh, en de mevrouw was niet de dulle pas, maar kijk, we hebben hier gewoon een crème gehad. Hé, Brentje, maar een crème eten, nee. Hopla, Brent, u bent maar ook naar al. We gaan er volledig voor, nee, gasten. Kijk, we zien hier aan de naf te pompen. Gisteravond in de winkel daar, aan de naf te pompen. Maar vind dat, ik zei, ik ga een keer romantisch doen aan mijn maat. Ik zag er een teddybeer. Ik zei, ik ga er een keer pakken. Pak ik dat, net van de rek vol terug elkaar vindt. Hij had dat gehoord, hele ruffelingen op de grond daar. Ik zei, oei, kijk, ik kan mogen. Die madame staat ook goed nu dat ik naar ik. Ja, van eens wel, kwak ik er eigenlijk gewoon in de winkel aan het afbreken, nee. Man. Uiteindelijk, die madame was eigenlijk echt niet tullepus. Mij had een crème gekocht en dat heb ik naar de ferme gesmakt. En ja, het was eigenlijk wel een beetje jammer dat de luchten zo uit waren aan het bovenste deel van de Nisberg. Nou, ik ben dus er wel eigenlijk geamuseerd met een beetje dom gedaan en geravot. Kijk, ik wil hier ook nog tonen dat ik nog eens aan bezig ben met mijn letters. Lijkt mij wel nog wit. En voilà, zeg, ik ga hier de vlog afsluiten. Tot de laatste keer. Oh, ik ga afsluiten met een slokje vanillemelk. Hopla. Ja, je weet het, liked, volgt, abonneert, deel het met je maten, al de rutte betuid, doe het maar al, gasten. Hopla.